Hallo, ik zie Merlin en ik zie Vara terug in Levenswasser Studio. Feitmal dan hier ik op van wo niet krank weer. Zo, van der wil ik wieder vertalen van wo ons dat dan ging en wo wie hij gedacht dat. Viele deed zich mij dat dan zo, als wanneer ik had met een tuinpool even am kop gekregen. En dan versuchte ik wieder te gaan in ons grote Mexicanische Erdstorm. Dat is es mij dat ging. Voor het eerste zal hij een operation hebben. En dan wordt dat verste part van dat gelenk im Regenstrang voetgenomen. Met een tumortaup. En hij verloor zeer veel bloed daarbij. En we willen de naturale weg gaan. So we fuhren naar Tijuana en we waren door Feuerwerk en deden door dokteren. Dat weer door voor mij een tijd waar ik veel alleen was. En ik dacht even nou, wat is dat christelijke leven? En waar we dat leven? Een van mijn vrienden, die had mij een zadel gegeven van waar het boven staat, wer God is voor ons. Den heb ik mij zeer veel mal even gelezen. Hij weet mij noemen. Dat was mij zo interessant. God namt mij bij noemen. Hij ziet ook alles wat ik doe. Hij denkt maar echt aan mij. Hij is met mij. Hij vecht voor mij. Hij is mijn sichere stad. Dat heb ik geleerd. God is mijn sichere stad. Hij heeft ook een plan voor mij, wanneer ik door geen plan zijn kan. Hij is goed. En hij heeft mij vrijgemaakt van zijn vrij te aanduinen. En hij is immer met mij. Dus ik zo dankbaar voor God is immer met mij. So nu 3 maanden van de eerste operation, dan had de tumor frisch gewassen. Dan moest frisch geopereerd. En dan deden ze aan den hingerste poort van den gelenk wegnemen en zijn regenstrang. En wens dat niet had geschafft, dat naturale wat we deden, dan wordt we radiation doen en we vangen even dem ook aan met de chemopalen en ungerspratsen, wat we dan in Chihuahua deden. Na 3 maanden, dan had hij ware depressende weideel, zodat had niet wat geholpen. En ze zeiden dan nog eenmaal opereren, dat schafft niet. En dat radiation schafft ook niet wat ze in Chihuahua hadden, so ze schickten ons naar Monterrey, daar we een andere soort radiation wat er beter wordt schaffen. So dat is wat we dan deden, en dat schafft ook zeer fijn. De tumor is nu dem door zo op de stad eenmaal waren aangewassen. Mensen die helpen ons, die beden voor ons, en die gaven ons geld, dat we dat kunnen, want we hadden niet dat geld. So nu, dem dat we bij Monterrey weer, dan wie hij gezonder, hij wordt langzaam sterker. En dan in 2017, dan hadden Terry en Trudy nog een jongetje, waar we zeer dankbaar voor waren, dat we een grote zijn. En dan bald daarop stierf zijn dad. En in 2018, nu al dat naturale plaster, al die groene juices wat hij dronk en de betere thuis, dan kreeg hij weer meer weideel. Nou, wat we dan nu? So we voeren terug naar Chihuahua en deden tests en de tumor weer op een andere stad am regenstrang gewassen ook onderrabben. Nou, we hadden zoveel ervaring gehad in Monterrey, dan worden we terug voor doorgaan en doen door datzelfde. Aber dat deden niet schaffen. Dat we toegangs van dat schafft en we niet. Dan kwamen we terug naar huis en hij was ganz krank, ganz onge. Dan heb ik gedokterd met onze nurse thuis, met de dokterstaup van Chihuahua. Had even dem meer wat ik dat tjane deed. En we plaasterden alle taup. Hij was eenmaal am hospital en ook thuis. We studeerden ook zeer aan heilung.
wenn Jesus ist gestorben für unsere Sünde und für Heilung. Wir haben viel Salbungen gehört, viel für am Gebet, aber das ist nicht dort, was wir wollen haben. Gott hat einen anderen Plan. Und ich probiere auch, Gott zu vertrauen, aber mir fällt sich so, ich verstehe das nicht. Immer weiter muss ich ihm in seine Hände geben, aber das ganze Verhältnis an Gott seine Hände geben, jeder Tag auch noch ferner. So da wie Jesaja krank. Dann von 2018 hing im Jahr, aber das nächste Jahr habe ich viel geplästert in Gebet und gedonen. Und ich fang an zu denken, was würde es sein, wenn mein Mann wird sterben? Ich fang mich an, reit zu merken, aber einer kann ab keinen Weg reit werden. Das ging gar nicht. So im Mai 2019 dann starb er. So was dann nu? Ich war so müde. Und dat die Baumgarten, die wir hängen geblieben. Die Kinder haben ihr Bestes getan, aber die wir hängen geblieben. Ich weiß nicht, was ich beten soll. Ich verstand gar nicht zu beten, aber ich bete Gott, dass ich will mich ab ihm verlassen. Wenn ich weiß, ich selbst würde das nicht ich würde es nicht kennen. Aber mit Gott taub, dann würde es schaffen. So in der Stadt Misaja uitdrijven, fang ich an mit Papierarbeit zu schaffen, wie in Dahl Papierarbeit. Und ans jüngste St. Charles, der will sich befreien, der befreit sich dann im Juli mit Romanda Fair. Die Baumgarten, der hat ein Teilschild und auch von seiner Doktorie wieder ein Teilschild. Und die Kinder, die schafften, fangen an zu schaffen, dass alle Tracht zu stellen und seine uit de Schildrute kommen. Ein Vers, was mir sehr viel wert als je was, durch die ganze Zeit, das ist Jesua ein Vers 9, der sagt, seid stark und mutig, wenn ich war mit euch sein, wo immer je gehen. Den Vers habe ich mir bei meinem Bad angebracht und den las ich morgens ins Obis und dachte über Tag an den. Und ich dachte auch viel an den Vers, die Genot ist genug für mich. Das wusste ich nicht, was das alle meint, aber ich versuche mich dann anzulassen. Gott seine Genot, der liegt auch für mich. Das ist, wo ich nu von der Welt abhöre. Dann sehen wir uns das nächste Mal.